Kijk, die dijk hier daar, die slurpen ze helemaal leeg. Een paar keer per jaar komen ze met dat apparaat langs. Dan komt die zware trekker, die rijdt er dan op en dan zuigt hij alle bloemen. Alles wat bloeit, zuigt hij weg. En als hij de bak naar niveau hebt, dan zegt hij, hey, kijk eens een mooie sloot. En dan zuigen ze ook nog gewoon, midden natuurgebied, zuigen ze gewoon alles tot op de centimeter zuigen ze weg. Dan zeggen ze, ja, maar dat is toch goed. Neem je kijken. Kijk, het apparaat is gewoon doorgegaan tot zuigen. Oh, we hebben nu de bak vol. Weet je wat? We stoppen voor vandaag. Morgen nieuwe dag. Als we te weinig komen, dan slurpen we dit ook wel weer even leeg. Echt. Ik kan er geen woorden voor. Mafkezen zijn het. Kan het niet. Waar zijn al die natuurliefhebbers? Faunabeheer, hebben die dieren geen rechten? Heb je geen kikker- en paddenfronden systemen die me helpen? Wat een rotzakken. Klote Rabobank. Stel je voor, de Rabobank zou dat niet doen met Monsanto. Oh, wat was het dan mooi. Hadden we overal bloemen. Bloemen. Maar ja, nu alleen maar biomassa. Rotzakken zijn het. Nou, ik stel het me voor. Oh, wat een rotzakken. Dus, ze zuigen het gewoon weg. En, al dat gras wat hier ligt, hè, daar gaan duizenden liters stront overheen, hoor. Duizenden liters. En, hier vind je geen worm in de grond. Nul. Ik ga me dood. Dat is te zuur. En daarom heb je ook geen weidevogels meer. Vroeger zaten hier. Kiefieten. Hoe heet die andere? Grutto's. De hele mikmak zat hier. Nou, dat heb je hier echt niet meer, hoor. Er zit geen wormen meer. Geen insecten meer. Geen bloemen meer. Geen vogels meer. Rot Rabobank. Met zijn Monsanto. En zijn diervoederproducten. Hè? Oh, de mensen willen geen vlees meer eten. Oh, daar hebben we een nieuwe bevolkingsgroep. Die willen nog wel. Oh. Ik krijg een paar sterretjes van de dierenbescherming. Ja, dan is het goed. Ik heb toch een paar sterretjes van de dierenbescherming. Ja, nou, de dierenbescherming is een laffe instantie geworden. Ga daar maar vanuit. Die denken alleen aan de bonus en aan het geld. Smeerlappen zijn het. Die mensen die er werken kunnen niks aan doen. Maar het beleid erachter. En hier, gewoon met die trekker. Hè? Alles plat. Met de banden. En mocht er dan nog iets niet weggezogen zijn... Nou, dan wordt hij wel doodgereden. Rotzakken zijn het. Tot aan de paaltjes zuigen ze het weg. Dus, mensen, ze maken alles kapot. Rotzakken. Stop de Rabobank en Monsanto. Waar zijn de weidevogels? En vroeger stond het helemaal vol bloemen en weidevogels. Ging ik altijd met mijn oma hier wandelen. Bloemen plukken. Helemaal geen bloemen meer. Nee, geneeskrachtige kruiden zijn verboden. Oh, de chemo-industrie van de dokters. Hè? Lekker patentjes op spuitjes. Ja, mooi man. Dat is goed voor de mensen. Ja, ja. Ze maken je gewoon kapot, dus pas maar op. 1 op de 3 Nederlanders heeft al kanker. Nou, en Fukushima Daiichi 2, nou... Het is dat ze hun mond erover houden, die dokters. Maar in feite, als je straks kanker krijgt, komt het door. Want ze hebben je niet gewaarschuwd. Ja, maar dan waren we ook niet verplicht. Nee, honden zijn het. Nou, dat was hem alweer. Doei.